Welkom in het programma in huis. Hier vertellen we van familieleven en Tina, we hadden veel een programma waar we vertelden van de omstandigheden waar we ben leven, de oorzaken, de aru, wat in de wereld is. En we vertelden van Psalm 37, waar we reden van de God roept ons aan vertrouwen. Hij roept ons aan om de vrede aan hem. En hij zegt, we zullen ons hand geven te hem en we zullen Godes doen. Dat zijn dingen wat hij aan zijn dat wat we kunnen en zullen doen. Aber nu zijn we in een tijd waar dat vaak maar zwaar is, zo te doen. En dan is het bijzonder snijdig dat te doen. En dat is waar dat een bevoel is, dat we dat doen zullen, wanneer het natuurlijk komt, dan wordt ons toch echt daarvan gezegd worden. Correct. Aber nu zijn we in zo'n zaak dat ons maar dat gezegd, wie komt dat niet zelfs nu. En Tina, we vertellen veel van Godes doen, dat is wat Psalm 37 zegt, wat we zullen doen. We zullen den Herrn vertrouwen en we zullen Godes doen. En vaak moet Tina dan zijn we zo gedwongen dat we geloven we gaan in de rechte weg. En dan worden we zeer negatief over zijn mensen wat anders doen als we doen. En we denken ook nog maar dat die aardig zijn. We doen. En zo wat er vaak moet passeren dat is, we hebben mensen wat aan een weg, een weg staan en andere staan op andere weg. En die kijken naar dezelfde plek waar we ben leven. En deze mensen aan de linkerzijde, die willen dan zijn, we moeten de stad, we moeten dat gezag 100% nu volgen, we moeten doen wat onze gezagen leren aan zijn. Dit moet alles zo numerisch gedaan en wanneer niet, dan zijn we rebellisch en anderen zijn, nee, we zullen einfach niet alles doen, we moeten nog voor onszelf denken. En de werkelijkheid is de Bijbel zegt, we zullen de gezagen gehoorzaam zijn. Aber die Bibel sagt, dass Gott uns ein Verstand gibt, Brücken, und dass Gott ist uns Lehrer, Gott ist uns Lehrer, und vielleicht muss erst nicht so klar, was wir tun sollen. Und was das Problem ist von einer der beiden Seiten, die sind sich so sicher über, wo die stehen, und dann schmieden die Wert zu anderen Menschen rechten, was anders denken als die. So die mensen wat aan de linkerzijde wegstoen, de rechten die wat aan de rechterzijde wegstoen. En de mensen wat aan de rechterzijde wegstoen, de rechten wat aan de linkerzijde wegstoen. Aber das ist nicht bloß die. All die Menschen, die nicht an der linken Seite beipassen und nicht an der rechten Seite beipassen, die passen irgendwo zwischen dann, die fühlen sich dann verbeigereicht. Und das hilft dann in unsere christlichen Gemeinschaften dann ja für uns. Wir haben nur für uns untereinander, was nicht sollen sein. En dat treft in de familie aan, we leren de kinderen dat te denken, en dat geeft plus een negatief beeld overal. Maar de Bijbel leert ons een andere weg. Correct, dat is een hechere weg. Jezus zegt in Johannes 13, vers 34 en 35 staat. Hij zegt, ik heb je niet gebouwd, je zal niet ondereinander goed zijn, en krijgt zoals ik je goed gewas zie. Je lijf ondereinander zal groot zijn, als mijn lijf vergunt. En andere wie gezegd, God hat zo'n grote lief voor ons, dat hij kwam en leefde in zo'n oorzaakheid, dat we ben leven. In zo'n rebellische wereld, dat we ben leven. En dan kwam hij ons te raden, hij leefde ons. Nu je wilt je leven. Hij bracht hoopning, hij bracht genoeg, hij bracht vrede, hij bracht vrijheid. Deze dingen bracht hij in de oorzakelijke tijd aan. En hij zegt, zo'n leven zal we nu gaan een voor een anderen. Maar niet bestaat. Hij zegt, wanneer je leven een ander hebben, wat allemaal zijn, dat die meine Dinge sind. En ander wird gesagt, dass wenn wir wollen, diese Life haben untereinander, dann wird die Welt sein, dass wir Jesus in den Fall sind. Wenn wir aber das sind, dass wir an das sieht weich und das sieht weich sind, wir perkern uns untereinander, sind das bloß je in Eva, haben nur einer von den anderen, dann sagt die Welt, was ist anders als wir? Warum würde ich wel so glauben haben als du? Wenn du bist gekriegt, so ein beseelter Mensch sagt. Wat van onderscheid maakt dat? Ja, kein Unterschied. Und so, das trägt Menschen nicht nur Gottes. Das bringt nicht Frieden, das bringt nicht Freiheit. Das die Ursache hat Broden und Feiden und wir arbeiten mit der Welt nicht in dem Bereich. So, was können wir tun in unserer Ursache hat? Well, wir können auf Gott vertrauen, wir können uns hingeben zu Gott und wir können uns untereinander leben. Das sind Dinge, die wir abhören. So, ik hoop dat een mode voor die. Ik hoop dat was je wat even nu denken. En ik kan ons veilig onderroepen, zijn wat je ervan denkt. Bij Amahans veel meer dank zijn voor het en Tina, dank je ook. Bitte schön. Bij nächste Mal dan, ga met die.